Een tijdje lien die ik een bijzondere vindst. Ik sta hier dus gewoon even te wachten bij de vuilcontainer. Dan weet je dus zo'n USB-stick. Wat is dit? Het wie wel duidelijk dat die USB-stick er al een tijdje lei. Die wie namelijk heel wiedereid. Zo moet het nou doen. Zij Jelien vond ik al een keer een hudde skief op stritten. Ronnie kijkt dus over de straat en toen zei ik wat computers beter afvuil zien. Die stiet vol met persoonlijke documenten. Zie je gewoon loonafrekeningen, ID-kaarten, cv's. De vraag is dan vanzelfs, wat zit er op deze stick? Een bevreunde computerexpert adviseert me om de stick eerst droog te laten. Hij denkt dat er daarna wel wat doet. Zo. Nou, hier is inmiddels droog, dus ik kan ook de computer in. Stek Neo vertrouwt een USB-stick in die computer. Verder als het wist, stroffels door digitale gevaren. Laatst zei je dus ook al in de comments van, ja, stek hem net samen in die computer. Maar ik denk van, ja, wat voor quiz zou dat nou kennen dan? Een USB-stick samen in die computer stekken. Wat voor quiz zou dat nou kennen? Ik zal de trein nemen. Hier. Er staan virussen op die USB-stick die die computer, of slimmer nog, die een hele netwerk verpesten. 12. Doe, verschaf toegang tot een computer. Voor het zien naar deze video van de Friese Vormer, liken en delen. Ik ben echt zo klaar met dat Friese gepraat de hele tijd. Ik ben er helemaal klaar mee hoor. Gadver. Treien. Er zit saneem killer software op. Die hele computer gaat naar de bliksem. Geweldig. Ik ga toch maar de help inschakelen voor mijn bevreunde computerexpert. Die is namelijk heel handig. Dat gaat zo net, hè? Nee, 12 in gaat. Mijn computers. En hij had altijd een laptop lezen voor het geval je een USB-stick op straat te vinden. Ik hier nog de hoe wat is er mistek? Je nul bedreigingen. Ben je net bedreigd? Nog net. Toen is een USB-stick? Het is gelijk duidelijk. Deze USB-stick is net iets wist. Hier zit nog vol met al je bestanden. Ben je dat? O jee. O jee. Nou, wat ben dit? Wat ben dit, joh? Hey. Nou, dit is oké. Wat is dit? Mijn wereldtrek, hè? Screenshot. Snapchat. Oh jee. Nou, dat speelt er wel weinig goeds. Zonder moeite kunnen we al je foto's zien. Sterker nog, er zit ook een cv op van hoogstwaarschijnlijk de eigenaar van deze USB-stick. Ja, of ben het misschien naar je tactieken om een baantje te vinden? Dit is een hard ervaring met eieren verkopen. Oh, dat is ook wel handig. Geweldig. Nou, de computerhulp die is weer voortgang. Want het komt erop deel, het is USB-stick kan gewoon veilig in mijn computer stekken. En nou kan ik dus zelfs verder op muziek met dit programmaatje. Dat ik download haal op het internet. Met dit programmaatje kan ik jipper ziekje op deze stick. Het is ongelooflijk hoe volle als er nog fine kerst. Het wordt net zeggen dat ik herstellen kerst, maar door kerst wel zien wat erop staan had. Met één druk op een knop kist alles fine. Ik al haast de skiën wist, ik al haast hem formateerd. Belastingen, papieren, een onvraag voor verklaring omtrent gedrag. Video's van autocross. Heb je het ook die autocross? Blauw. Video's van autocross bij Blauwhuis. En een filmpje van Ian. Die zijn caravan achter een auto bezieken te krijgen. Ik film niet. Nee, wat leuk. Er is eigenlijk maar één oplossing als het gaat om USB-sticks. Waar? Hier ongeveer, hè? Hier trok knippen, dan komt het helemaal goed. Oh, maar wat is het? Waar staat dat deze persoon de USB-stick voortgooid had? Misschien is hem ook weer dragen. Dat zou voor zelfs ook heel net zo gek wezen, want deze USB-stick weer immers heel net leeg. Ik zal zijn belje, maar dat zeg ik natuurlijk net in de piep ik voor. Nou, ik zit er op de chaîne en ik zei er is die een cv op en die wie van die.
Oké, man. Ja, ik voel hem dat ik denk van ja, dat wist maar nooit natuurlijk. Ja, als er, ik denk misschien zien we hem ook kwijtrekken, hè. Maar als toen zei van hey, ik wil hem voortgooien, ja, dan maak ik hem even, dan knip ik hem erom midden en dan, hè. Ja, nou dat wie ik me vermoeden, ja, maar ik denk voor de zekerheid zeg ik even een skillje. Ja, nou ja, het lijkt gewoon op stretten, dus ik denk van ja, laat je gewoon een USB-stick op stretten. Ik denk wat een uur. Meesten bin dus, vaak onbewust, slordig met haar data. Een tweedehands USB-stick verkeerpje of gewoon zomaar voortwan, doe dat net. Dat is net een goed idee. Ook Dijs had ik deze USB-stick besteld via Marktplaats. Volgens de verstuurder wie er helemaal leeg maken, maar goed, laten we eens even een deep search doen. Mijn doel met deze video is om je hem te waskooien, zodat je hem zelfs beschermen kennen tegen mensen die het verkeerd willen. En daarom hier de tip van de computerexpert. En om nog van de USB-stick aan te komen, gewoon hier erop knippen, dan komt het helemaal goed. Geweldig. Er zit er nog maar één ding op. Dat is deze USB-stick helemaal stikken kniepen. Hé, maar wat even. Vond je nog een leuk filmpje? Doe dan toe omheen. Volgens mij zien abonneer je op de Frieske Vlogger. Vond je het helemaal een geweldige video. Laat dan een bedankje achter. En weer lid. Wat zeg maar, ik wil echt... Ja, zo, dit is hem nou.